Oké, we gaan beginnen met de demo. Tijdens de demo zult u een aantal verschillende eenheden van de politie Gelderland Midden in actie zien. De eerste is de beredenen. Arnhem Veluwezoom heeft een groep van 8 beredenen met 3 paarden. Daarachteraan zullen de hondengeleiders in actie komen. Die zijn met 16 in Arnhem. Vandaag is het er 1. En tot slot zal het arrestatieteam Midden-Nederland een kleine demo verzorgen. De situatie is als volgt. We hebben hier een stadkern waar vorige week hardhandig door de politie is opgetreden. En daar komt de plaatselijke jeugd tegen in opstand. En die zijn nu her en der in de straten de boel aan het vernielen. De mobiele eenheid is niet voorhanden en onze beredenen van het openbare orde team die gaan proberen deze groep bij elkaar te vegen en ze af te voeren uit de straat. Op de paarden Rob en Marleen. Deze beredenen, deze ruiters met paarden worden wekelijks ingezet op donderdag, vrijdag en zaterdag in het horeca concentratiegebied in Arnhem. Ze hebben vannacht dienst gedraaid en zullen komende nacht weer op de Korenmarkt bezig zijn. Je ziet langzamerhand drijven ze de groep bij elkaar en zullen ze de hoek proberen in de hoek te drijven. En dan hebben ze de groep lekker klein, dat is voor hun mooi compact. Alleen de groep is nog niet helemaal onder controle. Er staat er nog één bij met een lange stok. En die heeft zojuist een paard geslagen. En die maakt nu dat hij er vandoor gaat. Nou, daarop zal Willem zijn hond inzetten. Als de verdachte één keer onder controle is, dan zou de hond niet meer mogen inbijten. Hij is erg enthousiast vanmiddag. Hij moet netjes achter de verdachte meelopen en de verdachte begeleiden. Alleen als hij probeert weg te rennen, dan zal hij uit zichzelf weer happen. Terwijl deze verdachte richting voertuig wordt gebracht. André, je mag doorlopen, worden de rest van de verdachten ook de straat uitgedreven. Alleen ik hoor net dat er één iemand is die heeft daar de politieman bedreigd met een vuurwapen. En gezegd als je me niet weg laat lopen, dan schiet ik je kapot. En hij loopt zelf weg, met z'n tweeën. Nou, omdat hier sprake is van iemand met een vuurwapen, wordt het arrestatieteam gebeld. Wordt het arrestatieteam gebeld en die zullen ingezet worden dadelijk. En dat wordt voorafgegaan door een kleine plof. Dus ik zou in ieder geval bij de kinderen even de vingers in de oren doen. Ja.
terwijl het arrestatieteam aanrijdend is, gaat een van de verdachten er vandoor. Dan gaan ze niet achteraan rennen, maar ook daar hebben ze een hond. Aan de ene kant ziet u de hond die ingezet wordt, aan de andere kant wordt de man uit de auto getrokken. Het is arrestatieteam Midden Nederland, afkomstig uit de samenvoeging van arrestatieteam Gelderland Midden en arrestatieteam Utrecht. En ze zijn werkzaam in Gelderland Midden, Gelderland Zuid en de regio Utrecht. Nou, ik denk dat een klein applaus op zijn plaats is voor zo'n snelle actie. Dan wil ik graag Willem, André, Rob, Marleen nog even op de binnenplaats. Ja.